Goedemorgen. Miranda. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat staat er in de krant? Ja, wat staat er in? Nou, eerst gewoon eventjes die wilde weekendbelevenis natuurlijk. Suus, we gaan wel heel snel. Suus, wat heb jij gedaan? Nou, zaterdag uit geweest en gisteravond ook nog. Oh, gisteravond nog? Wat is er op zondagavond te doen dan? Ja, dat was een of ander leuk feestje van de Giro d'Italia. Oh, natuurlijk, ja, in Utrecht. Ja, natuurlijk. Ja. Had je er last van of heb je inderdaad vooral genoten van de feestjes die er waren? Ja, van de feestjes genoten vooral, ja. Ik kwam zaterdag, dat was ook stom, weet je ook van, ja, je moet eigenlijk helemaal niet naar Amsterdam gaan. Ik toch doen. Nou, daar kwam je gewoon het centrum even niet in, hoor. Nee. Maar goed, dat was wel gaaf om te zien. Nog een stuk. Ja. En Miranda, wat heb jij gedaan dan? Ja, ik ben ook vrijdag lekker wezen stappen. Oh ja, Was jij ging echt met een heel kiphok, toch? Nee. Ik heb met 2 jongens die ik niet kende, maar het was wel gezellig. 2 jongens, de zogenaamde sandwichformule was dat. Ja, oké. Hey, dames, dit is weer een raar weekje. Hoe zit dat donderdag bij jullie? Hebben jullie donderdag gewoon wel een krant, of niet? Geen idee. Oké. Nee, ik weet het niet. Jullie zijn toch altijd slecht op de hoogte daarvan, zeg? God. Nou ja, dat gaan we dan wel merken. Ja, ik geloof dat ik ik heb de Happy Hemelvaartshow. Met alle hoogtepunten uit dit programma. Dus er wordt echt heel veel muziek, wordt dat. Oh, leuk. Aanstaande donderdag, ja. Nou, ik ben benieuwd. Wat staat er vandaag in het Televaag? Ja, heel groot DJ Euro. En ja, even kort samengevat. Het is vandaag gewoon de op-of-ronde voor de beurzen. Ja. Ja. Ja, dit is echt, want dat er toch echt nog serieuze mensen echt serieus gaan zeggen dat het eigenlijk zouden we terug moeten naar de gulden. Ja. Dat hoor je echt ineens nu weer gewoon opkomen. Ja, ik dacht dat het echt niet meer kon, maar... Ja. Ja, we gaan naar de kloten. Het is weer zo'n maandag dat je tot die conclusie komt, ja. Ja. We zijn genaaid door alle om ons omringende landen en het is vreselijk. Oké, vandaag, we gaan het meemaken. Wat nog meer? Ja, dan ook nog een Amsterdamse ondernemer, namelijk Wim Peters. En ja, hij woont in Amsterdam en er staat natuurlijk allemaal vuilnis buiten, want het wordt gewoon niet meer schoongemaakt. Nee, is in Utrecht ook, toch? Ja. Het is echt best wel heftig, vind ik, hoor. Ja, inderdaad. Maar ja, die meneer dacht gewoon, nou, dan ruim ik het zelf wel op. Dus hij ging wat vuilnis wegbrengen en toen kreeg hij een boete van de politie, €90. Wat, omdat hij vuilnis wegbracht? Ja. Nee. Ja. Nou ja, wat is dat dan weer voor een onzin? Ja, bizar, ja, inderdaad. Jezus. Nou ja. Oké. En wat nog meer? Ja, wat had ik nog meer? Oh ja, dit is ook wel zielig of zo. Namelijk Millie Boele, dat vermoorde meisje. Ja. Haar ouders, er wordt nu echt een beetje een loopje meegenomen, want er was zeg maar verteld dat Sander V, die werd dan verdacht van doodslag en dat werd dan omgezet naar moord. Dat hij verdacht werd van moord. Alleen een paar uur later, nadat ze dat aan de ouders familie hadden verteld, zeiden ze ineens van nee, dat is helemaal niet zo en ontkenden ze alles weer. Oké. Gewoon een beetje kinderachtig. Ja, kinderachtig is in deze wel heel mooi gekozen, qua Millie. Ja. Maar ja, als je maar moet zitten, weet je, ja. En ik heb er echt geen verstand van natuurlijk, maar ik geloof dat het soms wel slimmer is om gewoon voor doodslag te gaan. Omdat moord niet altijd bewezen kan worden. Kijk, als hij gewoon in een opwelling vreselijke dingen gedaan heeft, ja, dan is het weer geen echte moord. Of althans, niet met voorbedachte raden. Nou, goed, ik moet maar ook niet. Ik heb er geen verstand van. Als hij maar zit. Ja. Wat staat er bij jou, Miranda? Volkskrant, Algemeen Dagblad en Trouw? Ja, tijdens de derde spoedberaad in een week is besloten dat Brussel tot 60 miljard mag gaan uitlenen aan probleemlanden. 60 miljard, hè? Ja, Brussel leent dat geld zelf op de kapitaalmarkt en leent dat nog duurder door. Maar nog wel zo dat de rente die de probleemlanden zelf op de markt moeten betalen, dat die er nog onder zit. Ja. Het is een heel ingewikkeld verhaal, maar ja. Het komt neer op datgene wat Suus zo mooi zei. Vandaag is het D-Day. Het gaat om de euro. En nou ja, ik ben benieuwd. Ja. Wat heb je nog meer? 20 miljoen vaccins tegen de Mexicaanse griep, die kunnen de vuilnisbak in. Oh. En samen zijn die ongeveer 200 tot 300 miljoen euro waard. Jongen. Kun je wel zien waar het geld blijft. Ja. Vorig jaar kost de volksgezondheid 34 miljoen. Zo, autootje. 34 miljoen vaccins. Maar ja, omdat de griep veel milder bleek te zijn,
werd alleen de risicogroep maar ingeënt. Met als gevolg dat een groot overschot... Oh, joh. Daar heeft er iemand zaken lopen doen, zakken lopen vullen. Dat is echt fantastisch. Want ja, die heeft die shit natuurlijk allemaal wel gewoon verkocht en gemaakt. Business, oké. Het laatste dan? Ja, nogal schokkend nieuws voor 19 leerlingen en 6 begeleiders van de Bergen scholengemeenschap. Want die kregen vrijdagnacht tijdens een reis in Peru de schrik van hun leven. Want die werden heel bruut overvallen. Oh. Achterover trok een van de Nederlanders uit de tent. En die werd in zijn benen geschoten. Oh. En vervolgens moest iedereen geld, telefoons en camera's inleveren, anders zou hetzelfde gebeuren. Nou, geld hadden ze natuurlijk allemaal niet, die studenten. Maar camera en telefoon natuurlijk. Jezus. Ja, dat was even... En die gaan nu hals over kop terug naar Nederland, kan ik me voorstellen. Of? Ja, ze zijn al terug. Oh, ze zijn al terug. Jezus, ja. Wat een verhaal, joh. Oké, drama allemaal. Het is echt drama-aandag. Man, leuk nieuws. Suus. Ja, nou, de weekendbelevenissen van een 26-jarige Belg. Want hij was zaterdagochtend op de Westersingel in Rotterdam. En hij moest gewoon heel erg nodig plassen. En nou, dat kon nergens. Dus hij dacht, nou, ik ga gewoon even wild plassen. Alleen daar was cameratoezicht. En ja, de medewerkers van het cameratoezicht, die stuurden meteen agenten op hem af. En die kwamen eraan. En die Belgische meneer, die begon ze helemaal te beledigen en zo. Oh. En toen, hij ontkende alles. En toen zei de politie dus van, ja, er zijn beelden van. En toen besloot hij toch maar te betalen. En toen kreeg hij ook nog een boete erbovenop van de belediging. En ook bleek dat hij ook nog €505 boete had openstaan. Dus dat kon hij ook meteen betalen. God. Wat een gezeik. Ja, oké. Nou, wat heb jij, Miranda? Nou ja, een iets leuker nieuws van. Het is niet leuk hoor, maar ja, laten we zitten. De 3-jarige kat Monty, die heeft de reis van zijn leven gehad. Toen ze meelifte om de motorkap van de auto. Nou ja, klinkt heel bekend. Ja. Maar Monty reed wel iets langer mee, namelijk 133 kilometer. Van Antwerpen naar Den Haag. Yes. En ze liet daar alleen een gebroken pootje en wat brandwondjes bij op. Je hoort dat echt de laatste tijd steeds vaker inderdaad, ja. Ja. Ik had nog een keer de eigenaar van zo'n beetje aan de lijn inderdaad. Die was even naar Duitsland gegaan, dat was niet zo ver, nee. Overigens, dames, dat jullie het even weten. Donderdag zijn er geen kranten. Oh. Oké. Dus donderdag vrij. Oké. Hey. Nou, succes met de maandag. Dank je. Het is er eentje. Tot morgen en goedemorgen. Goedemorgen. Als ik 's morgens wakker word en de radio gaat aan. Giel, dat is dan wat ik hoor. Het is tijd om op te staan. Ja hoor, 7:10. Want dit is Giel op de radio. De trein vertrekt. Goedemorgen allemaal. Een hele goede morgen, Giel.